de jongste van 11 kinderen. De jongste van 11 kinderen. Van 11 kinderen. En ja. hoe... En mijn man is een van de oudste van de 11 kinderen, ook uit een groot Echt waar? gezin. Ja. Ook 11? Ja. Ze hebben niet stilgezeten vroeger. Nee. Nee. En ik hoorde van uw man dat jullie hebben elkaar ontmoet begin jaren 70. Oh, ja. En dat klonk het was achteraf was het allemaal niet zo spectaculair geloof ik als ik dan in mijn beleving. Maar begin jaren 70, een kelder, de sociëteit? Ja, in de Soos. De Soos, ja. Onder de kelder, ja, van de kerk. Een grote sociëteit, was een molenhoek, hè. Het klinkt wel heel leuk, een kelder Ja, dat onder was de ook heel kerk. leuk, ja. Jullie mogen best binnenkomen hoor, ik bedoel, je staat niet aan Dat is de deur. toch een voormalig Kastelijnse, hè? De Ja, gastvrijheid. We mogen best binnenkomen. Ja, mag dat? Ja, natuurlijk. Vindt u het ook goed? Ik vind alles goed. Ja? Ja, kom binnen. Wat een leuke, onvervalste middeleeuwse gastvrijheid is dit. Ja. Oh, maar nou, Niet ja, naar de rommel. oh, maar wacht eens even. Ik zie ja, nog meer olifantjes en andere Ja, Oosterse dingen. Oosterse dingen van onze verre reizen. Ja, lekker in de troep. Wat wat een fantastisch bureau. Ja, Ja, even de echt. nou, dat is nog van het café. En de jukebox, Die stond ook in het café. die stond ook in het café, ja. Ja, en het bureau was, ja, mijn compagnon deed de boekhouding en de hele romslomp. Achter dat bureau. Achter dat bureau, ja. Ja. En die... En de jukebox is natuurlijk ons juweeltje nog steeds, hè. Mijn juweeltje, ja. Want die stond in Die de stond kroeg, in het café. Ja, En die voorzag het hele café van geluid. tussendoor. Ja, tussendoor. Stond wel op de muziekinstallatie aangesloten en zo. En dan, als het dan, er waren mensen die deden wel 10 keer achter elkaar hetzelfde liedje wat ze graag wilden horen. En dan konden wij achter de bar, konden we dat uitschakelen, weet je. Via de geluidsinstallatie. En dan ging de muziek weer op de andere. Zitten er nou ook nog hele specifieke plaatjes in van toen in Van het toen. café, waarvan u zegt van nou dat was een beetje de evergreen in de kroeg? Ja, sommige plaatjes wel. Zoals? UB40 en ja, de oude Kingston Town of zo? Nederlandstalige. UB40? Ja, Nederlandstalig? Nederlandstalig ook. Zangeres zonder naam? Nee, maar André Hazes, dat, Ja? ja, dat was wel een... Die deed het goed in de kroeg. Ja, Hoe kijkt u terug op die tijd? oh, een mooie tijd. Heel veel beleefd, heel veel meegemaakt, heel veel mensen leren kennen. Ja, Want- mooie tijd. Want er komt natuurlijk ook wat op je af, hè? Ja, Als Kastelijnse. Als kastelein, Want je ja. bent toch mensen zitten daar en drinken wat. En hoe meer ze drinken, hoe losser de tong wordt. Ja, maar het was ook wel zo als... Ik ken ook heel veel mensen die, als ze dan te veel op hadden, dan bracht ik ze ook naar huis. Was u er zo eentje? Ja. Ja. Nou, bij mij in het dorp was er ook zo'n Kastelijnse, die deed dat ook. Ja? Die had dan op een gegeven moment zoiets van, ja, maar die gaat niet meer rijden met de auto. Nee. En die heeft, heb ik me ook laten vertellen, ik heb haar zelf niet gekend, maar die heeft Ja. ook stad en land afgereden om dan, want er kwamen mensen uit de hele regio kwamen daar Ja. over de vloer, om die weer veilig thuis te krijgen. Maar zo'n Ja. type was u ook. Ja, dat deed ik ook. Dat, ja. Heeft ze dat altijd gehad, ook wel dat zorgzame? Ja, zeg maar een beetje het moeder Theresia effect, hè? Ja. Een beetje. Ja, Nou, neemt u wat in de mond, hè? Ja, zeker. Dus het is een beetje, ja, het is zo'n lieve vrouw is het. nou, Ja, Ja? bij tijd. de tijd. Nee, toch. Is dit een van... Nee, dat is een kindje van... Ja, de mama, die kwam vroeger bij ons ook in het café. Maar dat is dan een vriendin van mijn dochter. Ja, dit is ons lieve buurvrouwtje, overbuurvrouwtje, die is net gestorven. En dit is de schoonmoeder van onze schoondochter, of de moeder van onze schoondochter. Is dat
Die is gestorven, ja. En dat is ook nog vrij recent. Ja, dat is heel recent. Ja, 1,5 jaar terug, maar het voelt als de dag van gisteren. Ja. En dit Ja, dan? Wat is dit Dat voor is smoes? Stef, dat was mijn compagnon. Ja. Ja. En Dat. Maar Gertrud is van de overkant. van die meneer met dat hondje net? Die, Dat is Toontje. oh, dat is Toontje. Dat is de knecht. Oh, dat is de knecht. Dat is de knecht, ja. Op de boerderij. Die al 65 jaar in dienst. Ja, maar Gertrud is de overbuurvrouw. En die woont daar ook. Die woont er ook, ja. Die woont er altijd, al zijn hele leven. Nog echt ouderwets een knecht die gewoon ook inwoont. Ja, al 60 jaar 65. dienst. 60 jaar dienstverband. Ja. Ja, dat is die man die werkt nog steeds. Die, Dat is zijn die leven. staat Ja. ja, dat is ook zijn thuis, hè. Die was een jaar of 14 toen hij op de boerderij kwam daar. En die is daar gewoon opgenomen in het gezin. En gebleven. En gebleven. En gebleven, Ja. nooit meer weggegaan. Nooit meer weggegaan. Nee, dat Die zou... kent iedereen ook in het Ja. dorp hier, denk ik. Ja. Maar wat leuk om, Ja. om dit soort dingen te zien van mensen die vroeger bij jullie in het, of bij u Ja. in het café, want ja, u zat op de bus, ook toen al. Toen, ja. En om daar nog contact mee te hebben en om daar ook nog eens een keer iets van te horen als er een kindje wordt geboren. Ja. Ja, maar ook een vriendin gebleven van onze dochter, Ja. Mirjam. Ja. Hey, en uw man zei net al even, dat, ja, we kunnen door het raam kunnen we het beeld zien, Maria Beeld. het Mariabeeld. Het kapelletje was er al langer. Die is al Ja. 125 jaar. En waarom plaats je een Mariabeeld in je eigen tuin? Ja, omdat ik dat heel erg mooi vind en wij toch wel wat met Maria hebben. Vroeger onze ouders, die hebben al het kapelletje altijd verzorgd. Het ziet er zo leuk uit. We reden er net langs. Het ziet er staan volgens mij zonnebloemen nu. Ja, ja. Geschonken door de Zonnebloemvereniging. Ja, En u dacht op een gegeven moment van, we vinden dat zo mooi. ja. We zetten zelf ook een beeld in de... Ja, het hoort er een beetje bij hier, hè. Dat, ja. Dus En er is waarom? altijd wel iemand die een bosje bloemen er neerzet. Ook zo als er iemand gestorven is en er is bijvoorbeeld een crematie, dat ze niet weten wat ze met de kransen en de bloemen moeten doen, die worden dan regelmatig hier naar de kapel gebracht. Worden ze dan ook weer opgeruimd als ze verwelkt zijn? Of Nee, komt dat doen vaak... wij. ja? Ja, dat doen wij. Maar dat doet u graag. Ja, ja. En waarom is Maria zo belangrijk voor u? Ja, waarom is Maria belangrijk? Dat is ons, daar zijn we mee opgegroeid eigenlijk. Vraag het maar aan Maria, het komt wel goed. Ja, En dat is nog steeds rotsvast bij u. ja, rotsvast. Het is wel, we verzorgen de kapel met liefde en plezier. En als er iets is, het eerste wat we doen is aan Maria vragen of het goed komt. Schoonzusjes, op het moment heel erg ziek. En dan wordt er trouw iedere keer een kaarsje gebrand. Uw schoonzusje. Ja, Uw zus. nee, Hans' Mijn schoonzus. Ja. Ja, en dan een kaarsje branden. Als er iemand op examen of iemand is ziek of zo, dan zetten we een kaarsje in het kapelletje. Ja, want En dat deed Niet onze veel mensen- overbuurvrouw ook altijd. Die was helemaal zo... Gertrud. Gertrud, ja, die ging altijd naar het kapelletje hier. Ja, die had daar zoveel steun bij. Ja, had daar echt heel veel steun bij. Gertrud heeft een menig kaarsje aangestoken in heel het veel, heel kapelletje. veel. Ja, Het is ook wel bijzonder, hè? ja, Om zo'n kapelletje naast je deur te hebben. Want er komen heel veel andere mensen natuurlijk ook om daar op een of andere manier hun Ja. geloof te belijden. ja. En dan staat u waarschijnlijk ook wel eens weer te harken of te schoffelen in de voortuin. En dan ontstaan daar ook gesprekken. Ja, heel af en toe. Heel af en toe. Ja, het is wel als er mensen komen of zo en dan word je wel gauw aangesproken van God, wat leuk die kapel. En, ja. Daar loopt hij, hè? Ja, dat is echt... Je kunt hem zien, Rudy, als je nu naar buiten filmt,
Ja, God weet wat hij daar misschien nu aan het doen is, maar dat is Ja, gewoon hij is zijn... stenen aan het stapelen en hij, ja. Maar die man die moet toch al richting de 80 gaan dan of zo? Als hij Ja. al 65 jaar werkt en inwoont hier. 84 als En dan staat hij daar gewoon lekker... Ja. lekker ja, zolang je Zolang bezig dat- kunt zijn en kunt bewegen, blijf je ook gezond. Ja, Toch? ja, dat is ook zo. Ja. Hij markeert ook wel hier en daar wat, maar hij blijft toch altijd maar bezig. Zo. Ja, Ehm, mooi hè? ik heb... Ja, heel mooi. Ja. Wie zou niet op die manier oud willen worden? Ja. Varkentjes, Ja. die heb ik ook al een aantal al gezien. Ja, dat is Heeft dat mijn met hobby ar- geweest. Nee, Middelaar is natuurlijk carnavals groot. En wij, de carnavalsvereniging heet de Krulstad. Hè. En dat, ja, vandaar ook de varkens, de hobby. Maar heeft u zelf varkentjes gehad ook? Ja, 2 hangbuikzwijntjes. Ja, En die, ja. waar laat je die? Nou, die zaten Achter de achter in de tuin en die hadden een kooi. En we hadden vroeger, voor jaren terug, hadden we ook meer honden. En als de honden dan niet in de mand lagen, dan lagen de varkens in de mand. Ja, ja dat was mee. wel, ik heb zelfs nog Ja, een in de varkentje vloer. Ja. Ja. Ja, het is een huis wat ja, voor jullie allebei, maar wat vooral voor u natuurlijk Ja. heel veel verhalen heeft en achter waar veel heeft, gevoel ligt. mijn vader en moeder gewoond. Toen wij het huis kochten, hebben we achter dat huisje helemaal verbouwd. En daar hebben pap en mam nog gewoond. Ja. Tot wanneer? Pap is gestorven in 98, 99. 99. Dus in 2006. Ja. Tot zo lang hebben ze hier nog gewoond. En nu, als het dan vrijkomt, dan komt er iemand uit Middelaar. En nu woont er ook een jongen uit Middelaar. Tot ze verkering krijgen en dan maaien ze weer uit. U verhuurt het. Ja. Ja. Maar alleen aan Middelaarse mensen. Want? Ja, Ja, die omdat ken je. hier ook, die kennen we, maar ook omdat hier de jongeren weinig kans hebben op een woning. Een starterswoning. Een starterswoning of wat ook. En dan, als ze op hunzelf willen gaan en het huisje is vrij, dan kunnen ze hier terecht. Volgens mij is dit een... ja, wij staan hier nou ook. U kende ons van tevoren ook niet, maar volgens mij is dit echt wel een beetje een plek waar men welkom is. Altijd, altijd, iedereen, ja.